heb zoiets van, nou, ik ga met hem trouwen en dat is het allerleukste. En voor de rest komt het allemaal wel goed, joh. Daar is vrouwtje. De bruid. Ja, ik bedoel... Heel even hoor. Hoe lang duurt het dan nog? Ja, je bedoelt, hoe lang duurt het nou nog? Ja. Volgend jaar gaan we trouwen, ja. Weet jullie al een beetje hoe en wat? Nou, ja, weet je wel, hè? We gaan de goede kant op, ja. Ja, ja. Ja, we weten het wel een beetje. Ja, we hebben inmiddels ook een datum. Maar ik ga niet zeggen wanneer, nee. Ja. Wil je een maand zeggen? In het voorjaar, ja. Heb je al een jurk? Nee. Nee, nou, nee, ik ben geloof ik niet zo'n hele hysterische plannerige bruid. Ik heb zoiets van, nou, ik ga met hem trouwen en dat is het allerleukste. En voor de rest komt het allemaal wel goed, joh. Tuurlijk ga ik een leuke jurk uitzoeken en daar geniet ik ook van. Maar we hebben hem nog niet, nee. Is die een beetje wicked, jouw lieve aanstaande? Hij dacht de jurk. Ja, dacht ik ook. Even kijken, mijn aanstaande heeft zeker wel... Hij heeft wel af en toe een edge, want anders zou ik niet verliefd op hem zijn. Hij is niet alleen maar een heel lievertje, hij kan mij wel aan. Dus het is wel belangrijk dat je elkaar een beetje, ja, dat iemand niet over zich heen laat lopen. En dat doet hij zeker niet. Dus wat dat betreft is hij af en toe wel wicked. Ja. Maar ik doe geen punnummers op. Nee, dat, nee. Hebben jullie ooit een van jullie twee wel eens een vriendje of een vriendinnetje afgepikt van jullie beste vriend of vriendinnetje? Dat gebeurt vanavond. Oh. Ja. Ja, jij vroeg nog in de auto, waar gaat die musical? Ja, waar gaat die over? Daarover? Ja, nou, daarover. Nee, volgens mij niet. Jij? Nee, dat is wel echt een afspraak die je hebt met vriendinnen. Ja. Dat kan niet. Nee, dat kan absoluut niet. Dat is echt een no-go. Dan moet je het echt maar even doorslikken. Dan moet je het echt eventjes... dan moet je er echt overheen, want dat kan gewoon niet. Dat is echt een afspraak die je met vriendinnen onderling hebt. En ik denk met vrienden ook wel. Ja. Nee, dat is echt een no-go. Nou jongens, dan wens ik jullie een hele fijne avond. Ja, dankjewel. En succes met de voorbereiding van de bruiloft.